Goedenavond en welkom bij het Politbureau. De laatste aflevering van de Simmerstop van het politieke programma van Omroep Friesland. Met Joen als gast Sietske Poepjes, CDA-deputaire. Het wie een verrassende uitslag, juster. Ook in Friesland is de PvdA als winnaar uit de bus kwam. Nou in het Europese verkiezingen, maar het zal de grootste partij van Friesland, het CDA, toch wel even zeer DNH. En hoe zit het eens met het Friesland helien van het Eurovisie Songfestival? Ja, je vragen die we voorlezen kennen om Sietske Poepjes. Welkom in de studio, welkom in het Politbureau, mevrouw Poepjes. Het is geen pretje op het ogenblik, denk ik, om CDA te wijzen. Je verliezen door alle boegen. Nou, de uitslag van de Europese verkiezingen, ja, die voel, dat die een tjinvaller. Dat is, ik in Friesland, hè, weet je, maar eigenlijk de grootste binnen, al jaren binnen. Ja, wist, en we hier niet op orde resultaten rekenen. Dus dat voel, ik hier het liever oorsjoen. Waar is het misgegaan? Ik denk dat het loert dat uw partij aanhoudt, pro-Europa, maar wel op een manier dat het de normale factor nog heeft. Dus dat de gekke excessen van het Europese systeem dat er een eind komen moet, maar dat we in de basis wel van het idee Europa jaren. Ja, dat net goed bij de kiezer voelt. Nou, ik zou zeggen, stek de hand even in je eigen boezem. Want wat ga je hem nou als Frieske CDA zelf in de campagne dienen? Je hebt geen eigen kandidaat op een lijst. Dus wij moesten wel naar Anja Haga of naar Jan Huytema. We gaan hem kwalijk zien in de campagnetijd. Leidt het net wat aan hemzelf? Dat je misschien Europa net belangrijk genoeg vindt? Nee, dat denk ik net. Want ik ga zelfs een reclamespotje met Esther de Lange maken. Onder andere met mijn skippelijke hobby. Die op sociale media flink deelt is. Het bakken in dit geval. Dat heeft net geholpen dus. Ik hier even meer stems, jong. Ja, het had wel echt op inhoud in elk geval. Het had wel geholpen bij de provinciale stedenverkiezings. Wij herstellen waar het CDA qua gezicht vastjit. Mijn collega De Rauwe is op campagne mooi west. Maar ja, uiteindelijk voelt het resultaat dus al. En ik denk dat een staatsdragende partij zoals het CDA, maar ik bijvoorbeeld de VVD of de PvdA, altijd nadenken moet van het verhaal dat ze het spreekt dat de kiezers aan en toch we dingen fout. Ja, de vrouw van de Partij van de Arbeid heeft de kiezers kennelijk wel ondersprutsen. Ik in Friesland. Heeft het je verrast eigenlijk dat de partij zo'n comeback maken heeft? Het heeft mij verrast, want de uitslagen van de keren hiervoor, ja, die lieken daar net op. Ik hier liever zien dat het CDA meer stemmen kregen hier. Maar waar ik wel heel wies mee ben, is twee dingen wat de verkiezingen onbelangrijk. In het eerste plak is dat de opkomst zo heeg weer. Dus een zekere, het ken dus net zo volle skelen gevoel bij burgers is net onder waarde, want dat is ik net best. En het tweede is dat ik al is de PvdA net mijn partij. Het is wel een partij van het midden. Maar ik het nuanceerde loert over Europa. Europa, daar maakt misschien wat over maar in de basis, je hebt Nederland erbij. Want dus economie gaat er kapot om. Dus je zo'n Frans Timmermans eigenlijk ik wel stiepje willen. Ik stiepje in de basis een andere partij, maar ik mag net zeggen dat ik heel erg schreeuwt heb om het feit dat een middenpartij, een staatsdragende middenpartij als de PvdA, deze verkiezingswon. Ja, we zeiden als de PVV of het Forum voor Democratie. Ik denk dat deze uitslag net verkeerd weer. Ja. Hey, eventjes, hoe verkiezingen spullen? Want je moest het zelf, je ik te stemmen. Hè? Ja. Ja, de meest ondemocratische verkiezingen die er bestaan trouwens. Het is wat apart, wat zou zeggen. Ja, maar er gaat net naar Arnhem komen? Zond het invieren van dit systeem in 1848 door Thorbecke is hier al discussie over. Want het is vreemd dat er trapte verkiezings binnen. Ja, even niet lezen voor mensen die het net weten. De stedenleden, de leden van provinciale steden, die kiezen de leden van de Eerste Kamer. Ja, en dat gaat op dezelfde manier als je zelf in het stemhokje steert. We hier een stemhokje in de provinciale stedenseil. Wij kregen ik zo'n lang formulier en dan moet je ook invullen waar je op stemmen willen. Ja. Dat is apart, dat is weer. Het is net zo dat het ondemocratisch is. Want de meesten die familie stemt in dit geval in Professius in Lauwert, ben wel op hun beurt toch de inwoners van Friesland. Ja, maar dat is al je via. En wij houden natuurlijk van directe democratie. Hoe directer, hoe beter. Nou, dat weet ik net. Nou, het feit dat er al haast 200 die discussie is het dan ik net eens tijd om die knoop terug te hakken. Te zeggen van ja, misschien mat het zo net meer. Word je die belutsen niet van wargen bij de politiek gruttermeisje? Er zit een idee achter dat je trapen door, en dat wil zeggen via provinciale steden in dit geval. En dat je twee systemen hebt. Het systeem van streekrucht, dat is de Tweede Kamer. En het systeem van, omdat de Eerste Kamer, de chambre de réflexion is, even een nooit tinker. Dat zou je het bedoeld, maar dat is een politieke Kamer. Dat leed ik even
even in het midden. Maar het is bedoeld als een orgaan dat net maar de waan van de dag meegaat. Dus ik kiezen we het op een wat rustiger manier. En ik vind dat de meeste van provinciale steden ben kiezen toch de inwoners van Friesland. Dat hebben we 20 maart nog meemaken. Toen kon heel Friesland stemmen. En die op hun beurt dan hun stem weer uitbrengen. Ja, ik vind dat wel democratisch. Het is wat omslachtig misschien. Maar het is vieren van, we zullen even naar de sterren en we zullen wel wat de uitkomst is. Nou ja, stel dat ik FNP stemt ha. Die docht in de eerste keer werd verkiezingsnet in mij. Dus dan moet die stem al ergens onderbracht worden. Misschien naar een andere partij als ik als directe stemmer wilt hier. En dat witte jou, ik had jou op de FNP stemmen. Dus daarom heb je dat nooit waar. Dat weet ik weer net. Nou, steeds maar ja. Het kon minder, maar ik wil eerlijk zijn. Er zit wat een kunstmjettigens in het systeem. Ja. Maar je kun je afvragen, als streekrug de democratie zo direct mogelijk, dat het altijd wel een goed idee is. Dat heb ik in Groot-Brittannië met het referendum over de Brexit zien. 52 om 48. Ja, de meesten van Groot-Brittannië zijn streekrug vregen wat wil je hem ermee. Maar daar kwam een zwier verdeelde uitkomst uit. De chinstemmers, de vaststemmers, hebben beide net een zwier de grote minderheid of meerderheid. Het land leidt nou al 3 jaar lang in één grote breuk. Zelfs de politici weten het net meer. Het is één grote griemerige tiezeboel. Toch een referendum. Dus dat streekruchte verhaal is net voor alles een goed idee. Nou, vanuit Brexit ervoor zorgen dat de exit-partijen in Europa geen enkel win in de zaal kregen hebben bij de verkiezingen van de Olympische dagen. Nee. Dus ik wil even wat dichterbij. Van Europa even naar de Oostludiek. Ja. Want en wie goed nieuws? Gaan we even aan het gebak zitten vanmorgen? Nou, ik denk dat het beter is net de volle gebak überhaupt de provinciehuis te eten. Tot jou, dat is ze. Want daar willen we wat te grauw van machinaal, denk ik. Maar 40 miljoen erbij voor de plan, voor de verbreding, voor de sluizen in de Oostludiek. Er is heel lang voor lobbyen, klopt. Maar het bedrag is er nog. Hè? De indruk wat trouwens vanmorgen even wekt dat het Sibrand Buma persoonlijk weer die ervoor zwaar had dat het nou Safir is. Zij is ook net, hè? Er is het toch verschillende partijen van alle politieke kleurtjes onwerken. En ik ben er heel wies mee als provinciebestuurder dat op riksniveau eindelijk zien wordt dat een betere sluis in de Oostludiek net enkel goed is voor Friesland of het Noorden, maar voor de BV Nederland, voor het hele verhaal. Dus ik ben er best wel grutsk op dat die biatskip dat goed land is en dat het Riek ik zei, nou dat is dus wel wat wurg. Er mag nog 40 miljoen bij. Ja. Komt dat van de pinautomaat van je? Nee, dus. Dan sluit er niks uit. Ja, je kon ik met de voedsel op tafel zitten. Van, nee, dat maar de andere partijen aan. Wij hebben uw pad wel hoor. Nou, maar voedsel op tafel, dat is meestal net een recept voor goede resultaten. Ze kent komen. We moeten het er in alle resten goed mee zijn. Ja, maar het moet wel 40 miljoen komen voordat het überhaupt teruggaat natuurlijk. Ja, wat ik niet zal zeggen, we moeten er in alle resten goed mee zijn. In het nieuwe college. Ja. En dat is al klaar, hè? Ik derde, maar we in alle rest nog even goed. Nou ja, we weten alle popjes al. Dus en zo'n die worden net eerder vregen dan dat ze weten welke kant dat ze uit willen en wat altijd het mooie onder politiek is dat het wat een mix is van popjes en inhoud. En dat rint wel eens wat trochelkoord had ik volemaal kruten steen. En er wordt nou heel goed praten door de belutsen partijen over. Wij willen uitkomen als duistig bestuur van Friesland. Wat is onze ambitie? En dat had nog even tijd nodig. Ja, nou dat zullen we dan machinaal afwachten. Maar nog even één zaak. Oor ambitiesprutsen, het Songfestival. Ja. Jo wil het stomme graag naar Friesland hebben. Ja, wis. En dat het verschillende redenen. In het eerste plak, wij hebben als Friesland, maar haar haatstad Lauwert, Sjenlitten, dat wij hier een heel goed feestje vieren kunnen. En net enkel samen een feestje, maar een feestje met de hele mierskip. Als hier wat naar Friesland komt, doen we alle keer mooi. Dan vieren we dat machine aan. Wij hebben Sjenlitten dus infrastructuur en hebben dus dieken, maar ik was bereikbaar naar bijvoorbeeld de Grote Vleenfield, een heel dolle part is. Wij hire locaties die er in de basis geschikt voor binnen. En wij hebben Sjenlitten met het culturele haatstad hier. Maar ik moet de Stormruiter en met de Passion en met Serious Request. Dat en mij al wie is een van de Rijnbalgen provincie? Wij hebben Sjenlitten dat wij gek zijn op feestjes hier en dat elke niet een mooi doet, maar dat feestje. Ja, maar even heel realistisch, hoe groot is de kans dat Friesland dat krijgt? Er zijn meer kapers op de kust. Ik serieuze kapers, Rotterdam, Maastricht. Maar als jou het net beziek, je zult ik nooit wat worden. Ja. En wij hebben Sjenlitten dat wij in uzelf lowen en dat wij wat leveren je kennen. En betalen kennen, want dat maak ik heel bij. Hè? Absoluut. Het is goed voor onze economie, het is goed voor het oorsje van Friesland. Net inkomsten, maar betalen ja, voordat het goed is voor onze economie, moeten wij wat in ponkje dwaan onder voorkomt. Investeren. Dat is wier. Ja. Er binnen
600 miljoen mensen die naar het Songfestival sjuggen. Dat is een dikke kans van Friesland. En als je sjuggen hoeveel grutskens wij al hier, maar ik naar boeten uitstreelt, naar het culturele haatstad hier. 10 jaar geleden wie het een onmogelijke gedachte van Lauwert. Je kan wel ambassadeur worden, dat is duidelijk, ja. Nou, we zullen het afwachten, maar in juni loopt voor het eerste horden om het onwezen van de kandidaten. Wij litten in tussentijd de cartoons, die Gerco van Beek maken het van Sietske Poepjes. Denk ik. Ja, vooral denk ik, hè? Vooral denk ik, ja. Want je weet het nooit helemaal zeker. You never know. Wat we wel weten is dat jou de laatste gast in het seizoen, tweede seizoen van het Politbureau, die gedankt ervoor. Ik hoop dat je beschikbaar blijft voor dit programma wat binnen in september weer. Dankjewel. Oké. Graag gedaan.